Nou ja, die berichten horen wij wel. En dat is natuurlijk ook de bedoeling, hè. Mensen moeten niet eindeloos hoeven zoeken. Er staan allerlei formulieren op om te downloaden. Klachtenformulieren, aanmeldingsformulieren, maar ook voorbeeldbrieven. Waarvoor mensen overigens wel een account moeten hebben bij ons. Maar alles is eigenlijk te vinden op een redelijk makkelijke manier op de website. Zijn er kosten aan verbonden? Ja, wij zijn een bewust niet gesubsidieerde stichting om vooral onze onafhankelijkheid te bewaren. Dus wij vragen een kleine bijdrage van 50 gulden per jaar. Maar daarvoor kunnen mensen dan ook onbeperkt een jaar lang een beroep op ons doen. En gezien de klachten en de financiële belangen daarvan, bijvoorbeeld zeker in schadeclaims, nou heb je dat natuurlijk meteen eruit als de klacht gehonoreerd wordt. En tot nu toe hebben wij nog geen klachten gehad die we niet hebben kunnen oplossen. Dus dat is wel heel fijn. Nou, ze krijgen advies. Kijk, als de klacht binnenkomt, gaan wij natuurlijk eerst beoordelen of de klacht terecht is. Tot nu toe was dat ook altijd. We vragen alle bewijzen. Dus dan gaan wij snel aan de gang met zeg maar de tegenpartij te benaderen. Van jullie hebben niet gedaan wat jullie moesten doen. Verder, uiteindelijk stel dat de tegenpartij helemaal niets wil, dan kunnen wij adviseren om een juridische procedure te beginnen. Mensen zijn dan vrij in het kiezen van advocaat. Maar stel dat en die zijn er al, die problemen, waarbij heel veel mensen hetzelfde probleem hebben, hetzelfde klacht en ook een groot financieel belang, dan kunnen wij ook gezamenlijke procedures gaan voeren tegen die organisaties. En dan blijven de kosten laag. Hè? Dan hoeven mensen niet honderden, duizenden guldens te investeren voor een juridische procedure. Omdat we het dan gezamenlijk doen en we aan iedereen een kleine bijdrage vragen voor de kosten. Onze advocaat van de stichting doet die consumentenklachten, die gezamenlijke procedures, overigens gratis. Dus dan zijn het alleen maar de echte kosten. Griffie, zegel, deurwaarderskosten.